De woningmarkt in Nederland trekt weer aan. Ook in Pelemaas is dat het geval. Woonvragen werden zondag beantwoord tijdens het woonevent Pelemaas, georganiseerd door de Rabobank. Waar aanvankelijk veel huizen werden verkocht in de laagste prijsklasses, worden er nu ook huizen verkocht in de hogere klasses. In het begin was het vooral de lagere prijsklasse, dus tot 2 ton. Maar je ziet steeds meer inderdaad dat de prijsklasse 2,5, 3 ton, dat er ook weer huizen in verkocht gaan worden. En dat is dan positief. Er zijn meer bezichtigingen, meer verkopen, dus positief verhaal op dit moment. We zijn nog lang niet zoals in de vroege oude tijd. Huizenprijzen stijgen niet, terwijl het wel vaak in de landelijke media wordt geroepen. Maar op dit moment voor Pelemaas is er wel weer een heleboel beweging die op gang is en weer veel bezichtigingen, wat dus ook resulteert in meer verkopen. Er is een grote vraag naar instapklaarwoningen. Woningen waar weinig tot niets aan verbouwd hoeft te worden en waar bewoners snel in kunnen trekken. Deze woningen zijn in Pelemaas schaars. Dus je ziet ook huizen weer snel verkocht worden, soms binnen een paar weken, die inderdaad instapklaar zijn en waar veel vraag naar is, vooral de jongere generatie. Starters die zag je al de afgelopen jaren. Dus instapklaar en gemak. Maar je ziet ook wel ook een kentering nu langzaam optreden naar andere soortige woningen. Dus we denken ook dat daar de herstel verder gaat optreden, ook in de duurdere prijsklasses. Maar het moet passen bij de klant. Hè. Dus de klant van vandaag heeft gewoon een hoop eisen. Dus maatwerk is wel belangrijk, dat het meer vraaggedreven is dan aanbodgedreven. Dat er veel vraag naar instapklare woningen is, ziet ook Thomas Verhoef, klusexpert van het tv-programma Eigen Huis en Tuin. Een hoop mensen overzien dat niet natuurlijk. Die willen eigenlijk gewoon een huis. Die willen het zien. Oh, zo ziet het eruit. Die kunnen dat niet goed inleven hoe ze dingen dan moeten maken. Die willen het gewoon zien en het moet gewoon kant-en-klaar zijn. Dat is wel echt iets van tegenwoordig. Ja. Verhoef gaf zondag klustips aan de bezoekers van het woonevent. De meest gestelde vraag gaat toch altijd wel over schilderen. Schildertips. Ja. En wat zegt u dan? Nou ja, wat voor tape je het beste kan gebruiken of wat voor verf. Of dat je eerst goed moet ontvetten, dan schuren, dan weer schoonmaken en dan pas schilderen. Dus niet gelijk die kwast pakken en beginnen te halen, maar eerst even zorgen dat de voorbereidingen goed zijn. Ruim 500 bezoekers bezochten het woonevent in de Ringoven in Panningen.